Dat gebeurde vlieg augustus. De verdachte hield verzoen op een vrouwelijke collega, de stiefdochter van het lettere slachtoffer. De verdachte zei in de rechtbank dat hij al jaren in de macht is van een demon, de duivel. En die houdt hem opdrachten en als hij die net uitviert, dan wordt die demon lelijk op hem. De drachter zei verder dat hij al jaren vochten had in die demon en dat hij al heel vaak onjoen had dat hij hulp nodig had. Oors zou het wel eens uit de hoorn kennen, vertelde hij erbij. En dat gebeurde hier op 15 augustus toen de demon in hem zei dat hij naar Heerenveen rijden moest. Met de fatale gevolgen die het bekend binnen. Een heid die deerstutsen is en een zoon die het maar krekt oelibben had. De treienbaan van het slachtoffer vertelde Joert in de rechtzaal dat ze haar een opgewekte heid missen. En dat de ziel uit het huis verdwenen is. Ze vregen de rechter om de draagster levenslang te gaan. De verdachte zei daarop dat hij haar een pine ek vielde. De draagster is wijdweidig onderzocht in het Pieter Baan Centrum en de zaakkundigen daar komen alle tot dezelfde conclusie. Dat er wel een heel soort onhand is met deze man. Ze constateren verschillende stoornissen bij de draagster, waaronder een angststoornis, autisme, een trauma, omdat hij een heel soort pesten is op squallen. En ze constateren een obsessieve compulsieve stoornis. Met andere woorden, hij had last van dwanggedachten en die dwingen hem tot agressie en geweld. De uitspraak is hoe het 2 weken.